Het is dongersdag 23 augustus. Welkom op een ei bij de Iepen Frieske kampioenschappen Scootzielen. De Scootziel kampioenschappen dus van de IFK's. En op een ei hier in Ichtenbregen op de Tjoekemar. Mijn naam is Koos Willing. Tegeer met Elke Dijkstra zullen wij je weer op de hichte houden van deze vijfde wedstrijd van de Grutte A-klasse. Elke, als wij zoeken naar maar naar het wetter, wat we van de morgen jongen hebben, dan zijn die omstandigheden aardig ideaal, of net? Het is prachtig mooi, net te volle weren. Nou ja, dat gebeurt je net echt op het Tjoekemar. Zoent ze die eilandjes Rijnlijn hier om de wegen wat te brekken. Maar er staat een mooie windkracht 4. Hij komt wel wat in verschillende hoeken de hele tijd. Dus het is echt toeksiel. Hij draait wat van zuidwest naar zuid. En dan wachten ze weer nou even op het schot. Daar staan ze klaar voor. En daar wie het 5 minuten schot voor ja, de hoed even vasthouden. Want ja, het Sappelhut waait er toch. Het net wat voor mooie koningin we daar op de boord haar koos, maar het shirt er prachtig uit. Soort, ja, ik ken net goed zien. Een soort is deputaire wijze, ziet poepjes die op de boord stiert. Het zo samen kennen. Nou, ik herken ze zo net. Ja, als je zag incognito maar zo'n grote zinnenbril op. Dat is heel moeilijk. Maar, en we hebben geen zinnen? Nee, we hebben geen zinnen. Het is de eerste bewolkte dag. En ja, een mooie, de gate light er weer in. Ja. Hè? De op- en delbaan, zoals het in Gay Fries giet. En ja, schokken we naar de stand naar 4 wedstrijden. En dan loeken wij het meeste resultaat al aan. Dat maakt het wat duidelijker, maar ik wel wat spannend in verband met wat voor A-look resultaat hij al. Nou, er zijn een hele protte die gaan natuurlijk zandjepunten als A-looker, omdat ze een protest verlenen hebben of omdat ze net door de streek kwamen binnen. Er is iemand bij die had een gemiddelde gekregen, dat is het scootje van Jaap Hofstee, het Zwarte Wief. Terug die averij dit ze hier, maar voor het oor is het alweer heel duidelijk. En dan gaat Sikke Heerschop met 7,9 punten onder leering. Zijn aanloker is een Santje. Arend Wisse de Boer, de man die 2 overwinningen al behellen. Die stiert op 9,8 op het tweede plak. Had als aanloker een 11 punten staan. En op de derde plak, hij zielt heel mooi constant. Gele Tadema maar 12 punten. En zijn meeste resultaat is maar een 6. Dus ja, dat hoop je net voor Gele Tadema en het Dwarpje Estermar. Maar die zonen nog wat verspillen kennen. Tony Brundel had ik 12 punten. Deelt dus op de tweede plak. Maar Gele Tadema, zijn aanloker resultaat is een 12. En dan komt er een gotje naar de nummer 5, Klaas Peres, met het Makkemerscoetje. De 6 gebroeders, die had 16 punten. En die had in het Witwallière bij de beginwedstrijd op Dieselmar behielpen. Ieder het zwut steken en dus had hij als aanlook resultaat Santje punten staan. Dat is de top 4 van het klassement. Want het zitten dat de meesten erachter kansloos binnen, want er kennen nog een hele protte. En we hebben zelf nog 2 dagen naar jou te gaan op een lemmer in de Lemsterbaai. En dan is de simmer voorbij, maar dan kan er wel goed gezield worden. ja, de verwachtingen voor morgen en overmorgen binnen ik. Windkracht 4 tot 5. Dus de wat bredere scootjes, de grotere scootjes, die zullen soms het liefst deze omstandigheden hebben, maar in ieder geval prachtig zielwaar. En dan ben ik alle waarsomstandigheden een beetje deze week om Badwest kozen. Maar ik vind dat we volle meer, gelok is het net, maar wien gaan als vlinier. Ja. Toen weer de wien eens op naar de SK's. Ja. Ja, toen de eerste dag liep alles de volle wien en daarna Blabberie. een blabberje. En dat is dit volle maier. Ja, het is een koos zijn. Wat nou? Wij zitten ondertussen op oorlogminuut van de start. We zullen zien dat ze Joert in één keer goed los binnen. Ja, je maakt een soort gong met deze wien, dus je moet ik net te betiet op die lijn wezen. Daar van der Meer, ja, die gooit de fok ik al wat los. Deze lees al dicht bij de lijn.
Heel dicht bij de lijn. Sikke Heerskop maakt nog heel overstag. Daar wie het minuut. Hing er een speciale vlag nog in? Nee, hè? nog net. Ja, Nee. de Japaner de hongerse krijgt in. Maar ja, dat is de boetenomregeling. Dat zie je nou, die gele vlaggen die daar niet onder is. Maar dat is nog net een hele moeilijke vlag als je te betiet binnen. Dan maai je nog weer mooi van. Arend Wisse de Boer. Juster wat minder uit de start. Gaan ze er al een reefje in? Mooi, ik wil het even zien, want het liep het er wel op dat er ook wel eens een reefje in hebben. We zullen het straks even van dichterbij controleren. Nog 15 seconden. Maak hem bovenin. Arend Wisse gaat al heel dicht naar de lijn. Die had de gang er al in. Die had van geen les daar onderin. Waar. Ja, daar moet het schot wezen. We jaren hem net, maar de timer houdt het aan. En het liep het op voorhand een hele mooie start te wezen. Een goede start, laat ik het zo zeggen. Hij loopt wel ietsje leger dan daar, want als ik het goed zeg is dat Jester Mar, die er toch ik prachtig uitkomt. Die loopt, ja, Jester Mar en daar Boppe loopt Makkem. Nee, Vonger Talsma. Vonger Talsma, mooi. De jonge Jan, die komt ik prachtig uit de startblokken mooi. Arend Wisse de Boer, Gerard Adema en Vonger Talsma. En daarachter Sibo Siesling, die komt ik mooi voort. Loopt wat heger, maar kan hij de hichte pakken die deze scootjes ervoor binnen. Deeltje 2 besluit gelijk oer stuurboord voor te klappen. En dat doet ik de jonge Jasper en Tony Brundel. Het is Jester Mar die hem hier heel mooi eruit knipt. Arend Wisse krijgt hem al behoorlijk. We zullen naast een grif zien op het achterdek bij Arend Wisse de Boer. Dat is Joert Net. Die grote man, die adviseur, als wij tenminste goed informeren binnen. Van Klaas Boersma is Joert op een walbeleun. Die weer wat minnigjes leuken. Maar hij had wel wat meters voorsprong, maar hij kan net draaien, Arend Wisse de Boer. Want dan komt er de EA'tje. En Vonger Talsma, die besluit al, denk ik. Oh nee, die kilt even met de fok. Er mooi nou straks romte voor de wal vregen worden. Als de hindernis er is. Zeker Heerskap, je waaronder. Zou wel vrije wien. En dan, als ze bij die wal komen, ja, dan leidt de 3 gebroeders uit de Gediek weer in een hele mooie positie. Het Zwarte Wief. Ik ben net zo mooi uit de start. Het is hun probleem wat deze weken. Ja, wat had ze juist dan nog aan het oefenen geweest, hè? Na de wedstrijd. Ik denk dat de trainingen langer worden als de wedstrijd zelf. Ja, Van Jaap Hofstee en zijn bemanning. nog oren op de maar ontziel naar de tijd inderdaad. Ja, het zal ik matten, want ze staan op het laatste plakje. De nummer 12 van Vlienen hier en dan nou op degraderen staan. Arend Wisse zit voor Sikke Heerskop en Beint Kramer Elwerend Helmhout bij Sikke Heerskop. Shirt al, wanneer ken ik er achter Del? Sibo besluit nou te gaan. En ken die voor Makkem Del. Of zit hij daar nog onder? Daar ligt het er achter Del te kennen. Oh ja, hij gaat er keurig achter Del. En ik Vonger Talsma, maar achter Makkem en Sietse Broersmodel. En daar nog weer boppen zit Marijn Olshoorn. Sikke is ik oestag. Waar zit Arend Wisse? Ken die voor de wal? Ja, deze komen er toch minder uit, hè? Ja, Ik doe het thuis wel mooi voort. prachtig cruiserrek natuurlijk. Ja, daar liep al nog steeds oer bakboord. Hij gaat heel extreem terug. Nou, het publiek daar, bij het gemaal van Jester C. Zit er weer groot vol. Het is een eindje voort voor het publiek, maar ja, dat ken het hoors. Er rent er nog een vageul. Die Nou. Bolbroek weer mooi. Die moet ze wel terug in, ja, gedeeltelijk. De boten gaan daar nog wel weer omheen, dus het verkeer loopt net plots is maar het vaarverkeer.
Hoe komt Arend Wisse de boer uit uw slagwaai? Hij is heel heeg op stutsen. En ik maak hem 4 trossield. En nou is het te hopen dat je... Sjoch 7 hoe ze al op in je lezen inderdaad. Het is een wifsgoedje. Sjoch eens naar de Jester maar die kantelt daar stil al net. Ze lezen boven je hebben Jester maar. Hoe komen ze hieruit? Het liep het voor eerst dat Arend Wisse de beste papieren had om als eerste de boppers te tonnen. We ronden hoe bakboord. We draait in de klok in. Dat had een skip hem letter. Want dan kun je als je stuurboord komen nog even je kop in de wind gooien. Nou, dat zoals het al wat verschil. Hij, nou, net stabiel, hè? Werp in je neer en het Ja. warp je er maar. Mooie plaatsjes. Ja, maak hem mat ik al even. Zo nou en dan is het toch al even hard een keer voor de bemanning. De Fox nou en dan is even los. Ik denk dat ik wat meer onhellen had nog. Als ze krijgt maar de Lietse A-klasse. En ze hebben ik een reefje in het zeil, ja al. Vonger Talsma. Hoe bakboord al. Die komt er wat minder uit. Die moet nou al een hele slag vrij maatje. En ja, die zet er ik wil wat extreem terug. Ja. Hopen dat het gotje valt straks bij de tonnen. Maar die zie ik het de vrije wien op. Ik ken net zo lang met worden, denk ik, dat we de bopperstonnen Legends joggen. Ja, de jonge Jasper, juist te betiet. En je het net te betiet, maar wel te let, want zij lezen net zo mooi in het veldje. Dit zullen de 2 koprenners wezen. Als er maar nog één heel voordelig hoe bakboord straks aankomen. En dat zo betekent dat Gele Tadema eens een keer een hele goede start had. Prachtige resultaten, maar hij zielt altijd naar voren. Ja. Dat is de bedoeling vanzelf, maar de start die kon wel wat beter. Ja. En dat dan ook voor het start begint. Sibo Siesling. Juist er als allerlaatste. Ja, hier even de camera onboord, maar misschien had er wat cameravrees. Ik weet het net, Koos, Ja. maar De camera is trouwens weer onboord, Ja. maar net bij een scootje. Die is nu onboord bij de Empire. Jos Spijkerman. De man dus in het bootje dit maar de rode vlaggen wappert. Dat er sjocht dat het net door de messen kan. En misschien krijgen we Maarten Grip in beeld, want hij zou wel in actie komen, Maarten. Prachtig gezicht. En hier wordt het dus even spannend. Sibo Siesling komt hier op stuurboord aan. Hij draait al. Wil bezwaren, helemaal bob in. En hoe zit het met die ervoor? Kennen die er nog wat voor Del? Daar draait er alleen helemaal achter Del. Het zal ziet zijn broers maar wezen. Ze komen breed uit hier hoor. Ja, daar zit geen gatje tussen. Al hier onderwijs naar de boppenstatonnen. Tony Brundel. Ja, stond nota ik nog wel aardig in het klassement, hè? Deal trede plak. Ja. Met 12 punten. Die dat zeker heerskop. Ken die voor deze meutendel. En daarachter, dat zeggen we even. Jester maar. Ligt direct voor Del te kennen. Zeker heerskop ken direct voor Del. En dan doe je goede zaken. Want als dat ik net ken,
Makkem. Hoe komt Makkem de voordeel? Liek het ik nog het gatje te haar. Ze kniepel, gewoon horen. Fok valt alleen, die Esther maar, mooi zeker heerskop. Gaat dat goed? Hij draait. Draait hij op tijd. Waar zit Arend Wisse? Die komt er net goed uit. Die komt er net goed uit. Waar... En het is zeker heerskop. Ja, dit gaat net goed. Dit gaat net goed. Wat verdikken, de man op boord. Arend Wisse de boer. Gelijk op het helmhout van... En nou wordt er op ten razen. Tink om die boord. Ja, daar gelijk al de umpire erbij. Mooi, mooi, mooi. Oh, het hart slaat is in de keel. Ja, dat koerde je van 4 van tevoren ook om Sjen. Bij Jestermar achter op het helmhout, denk ik. Ja. Kan Jestermar nou trots zielen? Want En wel later in het wetter is het Gerald Adema zelfs. Zo samen kennen. dat zou ik nog kennen. Want het wie de man van het helmhout. Een oor niet aan het helmhout, denk ik. Grutte consternatie. Hier zorgen we een per oren. Dit is de Marijn Olstoorn met Hulbe Zwagen. Die ben ik al interpreteer. Ja, Een keer fluitjes. weer fluitjes. Ja. Dus er zullen straffen uitgedeeld worden. Misschien komen er vlaggen in het wand. Ja, laten we even waarom gaan nou op het moment. Want ja, ik hoop dat het al hier goed gaat met die meesten. Dat Arend Wisse de boer, ja, hij zielt, denk ik uit de wedstrijd. Jere, hij komt van, ja, dan ben je te let. Want de Jestermar loopt stil. En dan, oei, ja, het is Gele Tadema die er maar een klap aangeeft. Gele Tadema draaide te let voor zeker heerskop. En wordt er gewoon oorswiept terug dat de opstekker van Arend Wisse de boer er bovenop kwam. En in alle consternatie, ja, er wappert ik al een reden vlagen bij Marijn Olstoorn. Dat is natuurlijk een situatie letter. Ja, laten we even de beelden nou eens zien hoe ze nou al hier uitkomen. Zeker heerskop is daar toch helemaal in de vernieling kwam. En ik neem aan, ja, je bent nogal eerder. De Utentus en alles. Wat een chaos bij de bovenste tonnen. We kennen het haast net eens meer volgen. We zullen het eens even beziekje al eerst te zeggen hoe het komt. Utentus zit op het tonnen, lijkt het. Ja, Makkem komt dit toch helemaal in de problemen. Het zal de gediekste zwerzen. Arend Wisse de boer die niet hoestig gaat. Dat zou ik maar doen. Gele Tadema draaide zelfs ik te let. Die draaide te let voor zeker heerskop. Die moest helemaal voor zijn lijn afwieken. En daar toch kwam Arend Wisse de boer daar naar gewoon. Ja, die dacht, ja, links of rechtsom. Ja, die hier beter bakboord uitgaan kennen dan die er staan. En dan het ton maar missen. Nou, dat is de situatie. Ja, het is spektakel. Het is misschien net het spektakel wat je op uitbinnen. Maar nou ja, en Gerald Adema, hij maakt een mooie vrije val. Het is een sportman. Dat zal wat afvallen. En wat weet, misschien klautert de raas alweer aan boord van het scootje van Jestermar. Ja, net volgens mij mooi dat net. Mooi dat net? Mooi net toch hulp van Boetenaar. Oké. Skippen en meesten aan boord gebracht worden. Maar ja, ze Maar zien nou het zelf ook helemaal fout. Dus Maar dat zou zeggen, dan zou zeker heerschop de protestvlakken loeken matten, of net? ja, we krijgen wel een bericht terug dat hij blijkbaar toch weer aan boord zetten is. De bemanning, Gele Tadema zelfs. En daar, ja, wat doen wij? Strafrondje draaien, ja, dat is mooi. En dan kun je natuurlijk wel weer mooi zielen. Dat strafrondje had er niet in. Dus dat willen zijn, hè, de aankomende dagen. Is die wing, weer wel een mooie zielerij, maar het spektakel dat, nou, dat gaan we nou wel inhalen. Nou, wij maar even bekomen in Vladewiens rak, Koos. Ja. Misschien wie u Wij gaan het letter opschrijven. wie u de valligwaarder, maar uit en thuis draait. Ik al een rondje.
misschien bij uw commentaar enigszins chaotisch, maar laten we zo wie- zeggen dat het ik chaotisch wie op het Nou. wetter. Wat een klap. Oh, volle snelheid op het helmhout. Arend Wisse de Boer op het helmhout van Gele Tadema. Daar is de man weer. Dat is Gele. Gele. En is hij... Nou, hij rent wel goed. Maar hij zal hier even zitten en even bekomen. Want ja, je schrik je ik van. Ja, sjoch is die bemanning. Dit eer het verslaan. Maar daar ga je wel meer mensen in het wetterlijn, hè? Ja, ik ben onze cameraman. Zou ik even helpen de boeierlijn erin te lezen. Maar dat kan er beter net mee doen. Maar een wierpak en dat wiert, hè? Maar hij er weer bij. En zijn broer had het helmhout even oorhouden. En sjurren we even, ja, zij sjur ik even naar de skiën. Nou, het materiaal is nog heel. En dan ben ik benijd als zij nog een strafroentje draaien. Of... En ik ben benieuwd dat er zeker heerschap, maar het liep het er net op dat er een vlaggen hinget. De Ja. broervlaggen. Maar dat is ik een heel lijn in de vierte. En ze krijgt zeg ik hem wel. Oké, Maar als er roentjes draait binnen, ja. dan, Kees maar ik weer uit dan kan ze maar ik weer uit heli. Nou, dit is de skiën. Het valt gelukkig mooi om een mens en materiaal. Vooral de mens. Ja, hij zit er nog wel even eerst. En shut even in zijn hand van oeh. Maar hij, Ja. hij werd echt torpedeerd, hè? En Lancière. Hij lanceerde het nog. Ja, het heeft me correct. En wie mooi in beeld bracht. De camerameesters zitten er weer bovenop. En de winst krijgt meer protesten. Ik zeg dat de KL een protest erin hier weer het. Ja. En een fluitje. Zien dus de weer druk mooi heel bezwaar aan het praten. Jester maar, ja, misschien even naar de koprenner nou. Of is dat nog Jester maar? Ik weet het niet eens. Ik ben er. Ja, Het lijkt erop dat Jester maar nog steeds op kop leidt. als je het aan het wissen een strafballontie draait had en Gele Tadema net, dan zou het best wijzen kunnen dat Gele Tadema er een uitzien hield. En leidt Ulbe Zwaga dan op een tweede plak. Jij er. En Marijn dan- Alsoren treien. Ja. Dus de skipper die door het boord slaan is, weer aan boord klauter is, die leidt hier op de Tjoekemar bij Ichtenbregen op het eerste plak. En hij docht het heel goed, want in het klassement op nota staat er te redden. Maar even onder voorbehoud. Ja. Want we Maar- weten net dat er nog protesten binnen. Eén ding is zeker. Arend Wisse. Die had een rondje draait. En Jirre Vonger Talsma helemaal achterom. Mooi Daan van der Meer. Nou, dat we dan toch even wat in een rustig rakje zitten, kunnen we nog één keer even iets verder onkomen op die situatie. Krijg maar die Bobbes de tonnen. Daar is Gele Tadema. Die gaat voor Sikke Heerschopdeel. Die shut dat het op lijst net ken. Die draait. Nou nog goed. Hij is nog net door de wien. Het is nog net door de wien. En je maakt Sikke Heerschop al van zijn lijn afwijken. Die met rug in de wien. En daar Komt, beziekt Arend Wisse er nog toch tussen terug te komen. Nou ja, nee, die beziekt het gewoon nog alles te vermijden. En ja, je wordt Sikke Heerschop toch echt slachtoffer van deze hele situatie. Want die hier oors gewoon als eerst op die ton aankwam. En ja, Jestermar had een protest. Ja, dat zal wel zien. Arend Wisse wezen, die had al een strafroentje draait, maar dan moet je alsnog wel protesteren. En hoe zit het bij Sikke Heerschop aan boord? Ben daar nog protesten? Dat zou dan zien deze meesten wezen, want ja, die had gewoon heel soort nadeel gehad hè, van Ja. deze actie. Ja. Want die zielt nou op een zesde zonde. Ja, het is nog even moeilijk te zien. Hoe hij voller scootjes ertussen komen. Nee, die zielt dan als die achter wel bezwagen onken. maar ik vond wel dat het mooi zuiden kreeg, dus dat nog een keer zegt. En nog een reden vlagen bij Hulbezwagen. Ze hebben ziek bezocht ze wel te ontwijken, maar ja, wie ik in Romte,
geen mogelijkheid om daar goed bij te komen. Zij hebben alles die om een aanvaring Ja. te vermijden. En daardoor waren ze door de wienjager. En zeker heerschap, ik een protest. Ja, dat zal duidelijk wezen. En dat is dus een protest in Jestermar. Ja. En als Jestermar dan, dat nemen we maar aan. Jestermar nog verstandig was. Wie gingen ze alle rond te halen en in die route een rondje te draaien. Maar hebben wij net alles jongen, hè? Soms het net die een haar. Nou, Denk het dan net. lees je net op kop. Dat Nee, is onmogelijk. Dat is... Dat is weer. Dan wordt het Joen drok in de protestkamer. En dan maar we straks ik maar even bij de KL zien. Ja, nog wel op kop. We zien het er even bij. De rennen protesten. En zij winnen direct bij belutsen. Tony Brundel komt er dan weer aardig uit. Ja, maar zo'n chaotische situatie ben er ik altijd de mensen die daar Dan profiteren. van profiteren. Dit is ook altijd een cruciale tonne. U ten thuis een rondje draait en toch alweer ontsluiting. Dus ja. En dit binnen achterblijvers. Vonger Talsma, Daan van der Meer. En Sietse Broersma had het ook moeilijk in de grote A-klasse dit hier. Ja, zullen we voor maken, want er zit 15e in de tussen staan. Ja, en dan wordt dan van zijn Vonger Talsma gelijk al een heel soort verwachten zijn eerste hier. Maar in principe doet er het prima als debutant. Ik bedoel, zeg het ik in de SKS. Ja, die skippen zijn mooi gewoond. Ze moeten natuurlijk een ieder de tijd krijgen om het materiaal te wennen. Nou is het natuurlijk, jawel, zei je te volle wennen lees je er weer uit. Dus dat ken ik net, maar hij doet het keurig nog. Zeker heerskop. Want dat is zelf wel een groot verschil, hè? De degradatie en ik net samen wat treien scootjes die het omheen kennen, maar ik treien die eruit maken. Ja, dat is het mooie van als je meerdere klassen hebt. En hij werd vliegen je kampioen in de B-klasse, die je daarvoor was de kampioen in de C-klasse. Het verhaal is al wat bekend. Zien hij die dat in treien klassen kampioen. In alle klassen. Mak hem. Nou, het lijkt gelukkig een beetje op elkaar, Koos, Ja. want Ik ben benieuwd of we het weer vuurwerk krijgen bij die bovenste tonnen. ja, Want dan, ja, hoe het ik draai of keer, alles komt er zelf bij een oor. Hè? Welke slag had je ik maar maken ha? nou ja, dat is ik, de essentie Ja, van dat is wedstrijdzin. het mooie. Ja. Maar ja, toch al dat gegrien bij die ton leidt alles nou gelijk natuurlijk al een beetje verder op elkaar. Nou leidt het de tweede raak altijd wel wat verder op elkaar. Lucas Bauma kwam aardig uit deze situatie bij. Hier een wat Ossiel. Nou, dat kwam goed uit. Hij kon er omheen. Is zien waar ik wel wat, dacht ik. Ja, vliegen hier eerste jaar op dit wetter. Dus toen was het nog wat hudder. Jestermar kiest helemaal de kant van Jester C. Langs de geul. En ik ben benieuwd naar hun visie. Hoe ze dit protest besjoggen. Wat zeker heerskap zien hun had. Tenminste, dat nemen we maar aan. Ja, bij zo'n Ulbe zien protest dan zien ha. Ik denk dat, die serie ik al drok met Marijn Alsthoorn in gesprek. Ik ga de fluit van de scheidsrechter ik een paar keer. Ja, en misschien weer dat om de Tjenne Boejongen, maar ik ben net de oorenscootjes die rondjes draait. Ha. Op Arend Wissenaai en de Uten Thuisnaai. Lucas mooiste. Bauma, die gaat hier mooi door het veld heen. De meeste tonnen net eruit zien, maar net een enkel onderdeel hebben bij die FK's. Nee. Ik net maar de geek, maar had je nou toch oren er zien dreun worden, omdat een oren een fout maakt. Dan ken je nog een verhaal, recht op Juist. verhaal had je dan. Ja. Sibo Siesling, de Boppenin.
Joert er wat beter bij op hetzelfde wetter. We hebben juist de Zielden. Die gaat vooruit een Tuusdel. En de wind die skift het wel wat, hier. Hij rent er prachtig terug de waaksdom. Ja, Sikke Heerschop is alweer in achtervolging. Hij rent als een trein het schip. Dat hebben we juist Riksje ken. Zucht net naar het klassement, maar ja, dat... Saiter. Maar dat zoekt nu Joert maar dwang, want zij staan er florissant voor. Ja, maar daar ook iets en dat is dat protest wat ze verlenen hebben. Daar hier er juist over. Maar staan ze wel op het eerste plakje. Had je die zandjepunten al ook. En hij weet wat kampioen worden is in de A-klasse. Maar dat water in 2013, zeker Heerschop. Ja, Marijn Alstoorn, ja, dubbele vlaag. Het is net nedig, maar hij had 2 protesten. Je mag je ik invoeren. Ja, die had de hele week last van orenboten. Kom je wat minder uit de start, dan mag het natuurlijk nog net gebeuren. Lucas Bauma is zeker Heerschop voorbij. Of dat ze krijgt ik al, ik je het net noteerd. Nee, net als mij net, nee. Zeker Heerschop mat achter Lucas Baumodel. En die draait gelijk, want die wil straks ik oer een bakboot op die tonnen komen. Hij had zien wat het voor gevolgen had. Is er op tijd. Om zeker Heerschop nog smarige wind te aan. Daarvoor Jester maar. En Ulbeswaga. Ik mag de protestvlagen. Ja, dat hebben we al neemt. Hoeveel vlagen hebben we? Ik heb 4 show meer. 15. Ja, Janne Woord, Ulbe. Jestermar, ja. Jestermar, Ulbeswaga, de Waagsdom. Zeker Heerschop en Marijn Alsthoorn. Die er 2 hingen had. Ja. Maar misschien ben er nog wel meer. Ulbe juist er woord net. Ja, die zit er nog aardig bij. Maar weer een protest. Ja. En ik zie hem niet meer wonen. Dan zie je op het randje. Misschien er regelmatig doorheen. En dat is onder jury om dat te beoordelen. Boppien en luidt alweer de tonnen. Wij zijn omheen maten. Ja, daar. De tweede. Jestermar gaat al hoestag. Daar komt Lucas Bouwman. Die maakt het een mooie slag. Makkem kwam ik wat moeilijk uit die situatie daarbij. Maar helemaal terug de uit en thuis omheen treuen. En hier ik behoorlijk hinder van die onvaring. Zo dat het helmhout al wat beet ha. Zo de Rolf en adviseur even hoe nam ha. Nou, ze kennen beide. Ja, hij zit zelfs alweer aan het helmhout. Gele talen maar dus. Mooi het dwarp Jestermar als eerste om die bobbes te tonen heen. Dan krijgen we Ulbeswaga. We zullen maar eens even mooi schreeuwen. En dan denk ik Lucas Bauma. En dan Sikke Heerschop.
Even een beetje help om die tonnen heen te sturen, want de krachten staan aardig op het helmhout. Hoe zit het nou? Elkaar is er nou bij Esther Martinken van Blikstinder. Dat, ja, er zijn zoveel vlaggen. Dat zal ik niet in zijn neus wijzen. Dat zit ze wel in de gaten. Ha. En we draaien aan naar we de rond te nog dat strafrondje. Kan Nee. dat helpen? Nee, Nee. maar ja, als je besluit je daar trouwens nog zien vlagen eruit te halen, oké, maar het moet bij de eerst best mogelijke gelegenheid als je vrij binnen. Sibo Siesling, moet ik in een gatje draaien. Ken dit. Hier, protest, Sibo. Ja, en nog een vlagje erbij, Koos. Schreeuw maar op. De Utentus, protestien, Sibo Siesling. En daar is het fluitje van de umpire al. Ja, het is Sibo Siesling. Het koel krijgt net. En je hoort dan mooi zilend, maar... Of wie het is Tony Brundel. Wie Tony Brundel, denk ik. Ja, het wie het is Sibo, maar nee, wie mij de Utentus, dat klopt. Sibo moet een rondje draaien. De eerste fjouwerhak. Jestermar, Ulbe, Zwaga, Lucas Bauma en Sikke Heerschop. En dan zijn we Sjen. Nee, volgens mij de Utentus, wie het is 400 tonnen. En daarachter Tony Brundel. En is dat het Zwarte Wief, denk ik, ja. En dan is het weer een moeilijke tonronding. Dit keer voor Sietse Broersma. Hij mooi. Nee. Ja, die fluit die jij wel. Hij had al wat er helpen bij in de boord, want hij kan het haast net bij volgen wat er al hier gebeurt. Dan wie het de Ilkje die daar als achtste denk om het ton kwam. Sietse Broersma die ging als jongende op de ton, dus die noteren we dan maar even net. En daar is het rondje, het strafrondje dat Sibo Siesling maakt. En daar gaat de volgende die een strafrondje maakt, dat is Sietse Broersma. En dan op een jongende plakje de jonge Jasper. Misschien hebben we in een oerslijn, maar het is nog steeds een hele chaotische tonronding. Ja, er zit een hele protein. Spektakel. Op en hij dus bij die bobbenste tonnen. Dan kan ze nou in bekomen. En ik heb één, denk ik, vergeten in de tussenuur. Dus ik denk dat op het zesde plakje het makkemascoetje komt. Die zielt je nou vlak achter Sikke Heerskop. Wordt dan op een vijfde plakje. Voor de Utentus. Ja. Nou, we krijgen aanstonds de kans weer om dan de hele 16 op de goede volgorde te zetten. Al wat donkere wolken. Boven de Tjoekemar. Daar kan natuurlijk ook wel eens wat wind in zitten. Ja. Dus ik wat skier al jaren.
En we kennen van alles over over kopposities en klassementen, maar mij savalereert in het wand. En had hij al hier hingen blijven en waarom zouden ze net hingen blijven dan wordt het jong led van de Wechten definitief klassementenmaatje kennen. Ja, en terecht. Ik bedoel, zeker Heerskop door de Wilde Witse waren echt stevig hinderd. Ja, en shit dan nou degene waar hij van vindt dat het die in het farmziel. Ja. En dat is ook nog een grote concurrent in het klassement. Maar ongeacht dat, ja. Hij alle rechten om daar op te protesteren. En alles waaronder waait naar de poorten, de gate. En dan kun je kiezen welke tonnen nemen wij. Nou, en dan zal de gravel weer veel weer komen. Spannenburg op achtergrond. Ga je die kant uit, de eerste slag, of ga je de eerste slag naar Ichtnebregt uit. We zullen zien wat de nummer 1 op dit stuit kiest. Die gaat eerst de kant van Spannenburg uit. Hij loopt er toch mooi uit, hè? Ja, ik werd toch een incident natuurlijk, hè, dat je zo'n grote voorsprong had. Maar in alle consternatie had je skipper op boord Ja. vlucht. Ik benijd hoe dat beoordeeld wordt, dat je mensen weer aan boord brengen maaien. Dat nevens het reglement, tenminste het regels voor wedstrijdzielen, maar je geen hulp van boet na. Ja, dat is hier dan duidelijk wel aan de hand. Dat kennen we dus, nee. Wil bezwaren, voor welke boei kiest die? Die lijkt het om dezelfde te gaan. Ja. Het werkje voor de man, Joet. Bij de grutskoort. Ik bij de fok, maar het grutzeil had even wat meer kantenmeters. Lucas Bauma kiest ervoor om eerste slag naar Ichtnebregt te maken. Een zeker Heerskop gaat achter Ulbezwaar gewoon. En wij krijgen terug dat Arend Wisse de Boer met het gediksterskoetsje de wedstrijd verlitten had. Hadden ze dan pech of ben ze moreel een beetje brutsen? Ook. Hier hadden ze moeite om de loer terug te krijgen bij Makkem, maar krijgt op tijd. Tony Brundel. Dan is het een dure dag voor Arend Wisse. Jazeker. Zo'n klassement. Tony Brundel is de Utentuus voorbij. En dan hebben we het achterveld. Dat hebben we nog net echt hoorn. Maar er zit Daan van der Meer. Zit daarbij. En het Zwarte Wief. Die gaat nou om de onderste ton. En de Ilkje 2. Zie het er bij de start ik aardig bij. Maar helemaal in de achteraan. Ja, dus met die loerten is het hutwerkje om die er goed in te krijgen. En wat skipper een beetje aansturen.
En dit vergt vakmanschap, zo'n loert hanteren. Dat moet precies op het goede moment. Want de oors dan breekt zo'n stok samen. Of luidt er op boord. De achterlijn van het veld. Vonger Talsma. Liep het nou heel dol achter om te zien. Of komen er nog wat op de mat nog wat meer wezen? En hier is de kraanline los. Ja, het materiaal had je kent er zonder. Het is alleen een beetje strikken even oppassen. Maar het materiaal had een soort te laaien, ja. En daar komt helemaal de achterhoede. Zeggen we krijgen even Sietse broers, maar die moest ik een rondje draaien. Ja, de Tjoekamar kleurt readuwt van de vlagen. Net van de zinnen, want die is er net. Maar het is een heel chaotische wedstrijd. En haast alle vlagen ontstonden bij de eerste ronding van de bopperste tonnen. En dan liep het nou alles een beetje rustiger te worden. Nou nog wel, Maar net maar de wind. Ze komen inderdaad kozen kan de Brutsie even, maar we hebben de bopperste ton uit. Ja. Nou, daar hebben we de tweede keer spektakels, jongen. Ja. Gele Tadema had even in het waterlijn waar op boord zwiept. Mijn ervaring bij Arend Wisse de Boer. Maar het zit nou weer rond Helmhout en ze lezen voorop. En ik ben hun de reden vlagen. Ja, ze hebben zelf net onnodig. Ze weten dat er geen harde protest is. En dat zult wel wat mooier waan. Als je samen in het klassement staat. Dat de protest dan de terugslag. Ja, die had erbij, dat weet ik. Maar Jaan ken. Ja. Maar we zullen het zien. Maar ja, zij moeten ik in de gaten nog aan dat ze Net goed toch zien. een oren hinderden. En dan denk ik, ja, draai een rondje. Daar gingen ze alle tijd voor nou dat Gele weer onboord weer. En dan gingen ze nog volop in de wedstrijd zitten. En nou met ze vrezen, denk ik. Wilbeswara in achtervolging op de Jestermar. Lijkt het een beetje kalmer al hier. Maar de wien. Hij zegt weer wat draait. Ja, en serieus, op het moment dat ik zeg dat het kalmer wordt, dan komt je met toch een vlaag aan. Ja, en weer aan. Jongen, prima anticipeert de bemanning. Nou, we hebben al gewoon het spuigat deze week heen in Scootje Toek. Nou, dit zijn de spuigatten, ja. Het rent eruit. Ja. Dan weet dus ik weer ze voor binnen. Het wetter moet weer van dek houden. Een enorme poester in één keer.
ken gele taren maar de ton on, want net als mij moet er nog ergens in lezen de boppen. Ja, hij maakt Ja, verder, nee, ja. hij maakt verder. Ik denk dat er nog een slagje mooitje maakt. Als het wel zien, oh, het is nu deze hoek. Zou het misschien Zou het kennen? nog kennen? Ja. Het is altijd, dan kun je misschien wat camerabeelden en hoeken door, ja. Wil bezwaren krijgt hem even gunstig nou. En die gaat er ik neder, want je is er maar met alles dwan om die tonnen te helling, hè? Dat wordt nog krap. Maar soms heb je de gelok dat die wien krijgt even skift bij zijn tonnen de goede hoek in. Dat liep het er nou ik op. Ja, zij krijgen mooi ik een heel beetje omheen sturen. Kan zij keurig de ton on. Geen meter te volle zielt. Ja, en dan is in deze kopgroep Makkem, ik al. Makkem had een mooie slag maken. Die loopt heger dan Lucas Bouma. Makkem volop in aanval. En dit binnen twee, die hier in de kopgroep, die beide geen rede vlagen ha of zien hun. Dus er kan nog van alles voor hun gebeuren. Zeker heerskop. Liek het hier wat het slachtoffer te wezen. En ik mak hem hun dan al voorbij. Ja, je krijgt wel altijd even, ik mentaal even een dreun van zijn situatie. Hè. Je moet je wel weer even herpakken. Wil bezwaar gaan, ken die de ton on? Nou, dat maakt maar een hele grote opzitter hier. De fok los, kop in de wien en dan op je rompsnelheid even rug in de wien varen. En ja, hij doet het heel mooi hè. Ze gaan natuurlijk aardig gong. Maar hij had hem even nodig, de opzitter. De nummer 2 in de wedstrijd. Ja, De man op het voordek vond ik spannend. de lichaamstaal spruts even. En dan Lucas Bouma. En dan had Klaas Couperus maar het makkemerskoetsje goed in. Die is zeker heerskop voorbij. En zeker schreeuwen we op als de nummer 5. De nummers 1 en 2, de eerste Mar en de waardrom van Ulbesmar nog een beetje los. Nou, dan krijgen wij nog even het berucht ben ik dat van Andor Faber, uw man op het wetter. Die mooi Gjalt de Jong. Die had even mooi Arendwisse de Boer praten en die jouwt een miel, mooi dealing. Als je zandflater maatje, verdien je het net om je nog te zielen. En excuses on Gele. En dat is Gele Tadema. Nou, dat is een Netjes. hele netjes opmerking. Een mea culpa van Arendwisse de Boer. Ja, domme fouten kun je maatje maar rijden, dan je conclusie eruit loeken. Dan is het altijd snel weer verjoen. Wat kan zeker Heerskop nog? Zijn kampioenschap liep het wel in zicht te komen door dit alles. Alleen hij verspielt het nou wel wat plakjes. Binnen de daar ik een beetje ouwe. Of binnen gewoon de makkers die ze verschrikkelijk goed varen. Dat ik de kampioen van Twa Jelien. En het staat ik nog niet zo gek in het klassement. Het staat op het 5e plak. En ik ben Tony Brundel, zullen we nou een vlagen. Die een protestvlagen. En nevens mij wie dat ze krijgt in de Uten thuis. Die moest aan.
De Emmanuel gaat eromheen als de nummer 6, denk ik. Dat doen oororen van in de protestkamer. Vrouwtje Oorzinger-Meijer had de kraanlijnen weer vastgekregen. Vinden zij het gotje tussen Vonger Talsma. Bis zij op tijd door wien. Dat komt ik al hier dicht bij elkaar weer. Maar dit liep het al hier goed te gaan. Maar hier wordt al ropt en razen. Ja, dit is de volgende. Wat gebeurt er hier? Ja, hij had er duidelijk les van. Maar hij stereerde de vlaggen nog net, wils de umpire er wel achter zit. Misschien had het er gewoon wel geen zin om. Ziet mij het shirt achterom. Ja, de vlaggen maar daar wel terstond en onmiddellijk hezen worden. Dat. Dus liep het zonder gevolgen te blijven. Maar ik in de achterlijn dus nog volop streets. En op welk plakje ben we nou? Nou, dat is ben we het al weg? Ja, nou, de jonge Jasper en Vonger Talsma en deeltje 2, die binnen om de tonnen. Nu gaat de strijdber. Zien hoe God dat was een oor houden. En ziet ze Broersma De zit Ora, daarachter. het Labora. Dan ziet ze Broersma. Ja, de grote problemen voor de Oret Labora. Voor hem wordt het een hele tour om zich te handhaven. Dit hier in die grote haaklossen. De strijd tussen Klaas Couperus en Lucas Bauma. De noemen strijd en fjouwer in deze wedstrijd. En wat we nog net in hebben is de top 3 van de orenklassen even nemen door elke midi. Nou, ze hebben het ook met aan, het kennen we even. Pieter Jellis Tjulker in de C-klasse. Zijn vierde overwinning met het scootsie de sterke Jerke. Onderwijs dus naar het kampioenschap en naar de B-klasse. Tweede plak, Joert. Ik van de nummer 2 is dat in het klassement Jan Visser. Maar dezelfde rust uit Heeg. En op het derde plak kwam Joert door de streek Thomas de Boer. Maar de 3 haringen, dat scootsie dat kent je elke. Ja. Dat is de oude zeug van vroeger. De 3 pompenbladen met 3 jeringen worden. Ja, hij komt uit Enkhuizen, waar het Joert te redden. En dit is ik de top 3 van het klassement. Tjulker, Visser, de Boer. Dan zie ik even verder naar de B-klasse. Daarin wordt de winst voor de Grietje Obis van Arjen de Jong van Koudem. Op het tweede plak Wietse Heerschop. Dubai stuurt er zo mooi achter. Hing het ik op het scootje, maar de woeste aan. En Gerrit Huisman van de Gala Madammen. Maar de Utestriet waard derde nummer 3. Zo gauw even naar het klassement in die B-klasse. Aan de leiding Walter de Vries. Hij waard Joert vijfde, dat is een aanloker.
Stiet goed onder leiding. Wietse Heerschop op de tweede plak. Is nog wel spanning trouwens tussen die twee. En Arjen de Jong, de winnaar van Joert, op de derde plak. Nog 2 dagen, Siele op een lemmer. En dan de Lietse A. Dus even zien of we die ik vind kennen zo gauw. En dan maakt het spul het wel waan. Aangebaanstra, maar het scootsie avontuur uit Heeg woon Joert. De tweede plak weer voor Bernd de Kneut uit Eemnesma, de Eemlander. En Sjebbe van der Veer naar de welvaart uit Elehuizenbad treden. In het klassement gaat Age Banstra onder leiding voor Rutger Boonstra. Maar de hoop op welvaart uit Snits. En op de tweede plak Sjoerd Kleinhuis, maar de Lietse en de Waardster. Ja, en ondertussen zeggen wij hier aan de kop Gele Tadema en heel lang vooruit. Maar Ulbe Zwaga, die krijgt nog wel wat werk, Joet. Want die shit al dat Lucas Bauma heel dicht op zijn kont zielt. En ik mak hem zit steeds dichter bij dit groepje. Daarachter is het ook al zeker Heerschop. Die kiest voor Noordertonnen. Ja, daar kan er wat wisseling in zitten. Ja, zeker hetzelfde helmhout. De fok al wat jij dan het grutzeil. Dat is meestal heel zwier voor de skipper. Want dan drukt de kop nog voort, omdat daar al meer drukking staat dan op het achterskip. En dan moet je hun heel soort bijsturen. Wat in feite eerst het grutzeil wijzen wat om is en dan de fok. Het Zwarte Wief is Joet ietsje meer in de middenmoot. Jaap Hofstee. Ten thuis. Eindelijk een protestje in hun. Sikke Heerschop is de enigste van die kopgroep die de slag naar de geul kiest, naar echt naar Bregen en naar een heel kwart stukje oer Stubert had ik Lucas Bauma dat nou kiezen, want die hier waarschijnlijk de volle hinder van Ulbe Zwaga. Zat dicht ziet hij erop en kiest de vrije slag. En Ulbe Zwaga shut het nou ik en die kiest er ik voor om het groepje net los te laten. Sibo Siesling achter Vonger Talsma. En wij hadden correct dat hij net 1, maar 2 rondjes eruit had. Nou, dan is het nog knap dat je net al de lijsten lezen. Hij is toch al een oerzicht koos hoe ze nou al hier precies lezen. Nee. Dus dat is heel goed zien bij de bobbers te tonen. De eerste 6 met de valwaarder. Ja, van gewonnen weten we dat wel, maar dat in dat tussenstukje werd er uit een thuishield. En nou krijgen we even... Dan volgen we de tweets van de IFK's maar even, want die horen dat keurig bij. Dat is op het eerste plakje dus Jester Mar. 2 de Waaksdom, Ulbe Zwaga, 3 Grutte Pier. 4 6 gebroeders Makkem. 4 Wilde Witse. 6 de Emanuel. 7 Utentuus. 8 Lietse Lies. 9 het Zwarte Wief. 10 de Westenwind. 11 de Jonge Jasper. 12 de Jonge Jan. 13 Ilkje, 14 Strietber en 15 de Ora et Labora. En nummer 16 Arend Wisse de Boer, die is nu huis. Door de ervaring voelde hij zich zo schuldig en verexcuseerde zich. En zei, zullen we net terug naar zo'n domme flater.
maar herpakken en morgen opnieuw beginnen. Lucas Bouma, die zielt er mooi terug, Joets. En die ken mooi al die protesten. Oh, jongen, ja. Joet, ik zou maar als eerste worden. Nou, en let ik hem nou ik als eerste in de pool neemt, hè? Dus. Tja, wij werden net wat jong of benauwd in de protestkamer Badesil. Maar als het is juist, dan denk ik, het is zeker heerschap het vijfde plak houdt Joet. En misschien nog wat naar voren kan. Dat liep het dan de grote winnaar van de dag te wijzen. Sjoen het klassement. Ja. Wil ze toch even een verschil zeggen in tuurvoering. Bij de Lucas Bouma, die zielt voor vol. En dat liep het nou Ulbeswaga, ik ze zielen. Dan gaan ze toch wat uiter heeft sommigen. Of de Lucas Bouma misschien al zonder reven begon. Want we zeggen, ik ben per oren toch wel een reven in het zeil zitten. Zoals bij Sikke Heerskop. En verliest er daarom wat romte. Want ik, Jestermar, had hier een reef in het tuig. Alweer trodde wien. En denk alweer op waai. Oer bakboord op de bopperste tonnen. Ja, hij is wat op en orde wien. Het liep het nou al even wat rustiger. Maar hij valt er net uit, zoals we een paar dagen geleden hier. Nee, daar hoeven we net op te Daar rekenen. hoeven we net op te rekenen. Lucas Bouma, zucht daar. Hoe bakboord. Mak hem al weer onkom. Had er genoeg romte. Hij weegt het er net op. Klaas Cuperes die zielt er als een kanon terug, Joetje. Die gaat prachtig, want die liep het nou ik al. Lucas Bouma te pakken hebben. Want die gaat je mooi volle snelheid. Dendert die denk ik voor hun hinnen. Nou, in ieder geval boppen hun luidt hij nou. En natuurlijk ook een mooie score. Hè? Ja, net starten op hielpen. Toen hij de malheur met zwut. Maar een tweede en de tweede plak en een halfde plak. Dan doe je echt mooi in het klassement. En hoe komen die twee straks uit mooi Ulbeswaga? Want dat liep het ik alweer spannend te worden. Draaien we even naar rechts. Daar is Ulbeswaga. En mijn hele lange bakboordslag is het zwarte wief helemaal naar de goal te gaan. Die beziekt het wat. Daar zullen we links in beeld Ulbeswaga. Lucas Bouma krijgt nog een mooie vlaag, die kent wat omheen. Want die moet natuurlijk de tonnen ik nog erin kennen. En maak hem je boppen. Het liep het nog dat Ulbeswaga de voordeel kent, maar. En het is ik als hoe krijg je hem krijgt even de wien, hè. We zeggen dat er hem even heel mooi kreeg. Nou valt er weer wat in. Maar hij zal ik alle rond te neder gaan. Prachtig beeld. Ja, de wien die is wat zuidelijker. Hij kan hem nou heel mooi heeg opstekken. En kinder de voordeel. Hij moet ik 20 meter oer hebben, want zo lang ben die scootjes. Hij beziekt het in elk geval. Maar hij gaat op die toestag. Ja, zo zei ze. Ja. En kan hij dan de ton onrennen. Want ik, Lucas Bouma, hier het er al moeilijk mee. Maar dit gaat nog keurig. Maar Bouma maakt meer gong. die had natuurlijk, ze ben nou natuurlijk straks boord aan boord met elkaar. Deze treien, ja, al koor geen centimeter. En zei je dat, mooi wedstrijd zien.
Kerel Tadema is al bij de bovenste tonnen. Bloot op nummer 1. Ken Ulbezwagen de ton aan. Die zit een stuk leger hier. Nou, dan Lucas Bouma. Dan, ja, die hebben hem al wat oerzield. De grutskoor gaat bij Lucas al wat losser. Bij de grote pier. Dan is dat goed nice voor Ulbezwagen, denk ik. Want die kan dan nog wat hoger opstekken. Ja, de Waaksdom redt het op. Geen risico nou nemend op die draait. Dat geldt ik voor Lucas Bouma voor Makkem. En het koe ik, want ze hier nog wat hoe zielt de bakboord skippen. Maar hoe lang kan de Waaksdom deze twee skippen nog van het leer houden? Want die komen iedere route een klapje dichterbij. De Keil. Achter Sikke Heerskop. En Tony Brundel is er ook alweer dichtbij. En deze scootjes zullen daar nog wel achter wel. Matten, nou ja, ze lezen sowieso een stuurwoord, maar al woorden ze een uitje, dan kennen ze het net. Schijp ben al een uitje voor hun. En laten uit en thuis in deze route wat verlen en onder plakken. Maar die zit nu achter de Lietse Lies. Ja, waarschijnlijk weer de protestvlagen van Tony Brundel, in de Utentus. Zwarte Wief. Die sluit mooi, jongen. En dan de achterhoede. Mat al uitzien voor de skippen die hoor. Bakboord ter ziele. Ja, jonge Jasper die moet al afvallen. De romte. Jan, omdat Vonger Talsma er ik nog bij tussendeel wil. En hoe komt het met Daan van der Meer? Ja, die draait nog bob in die skippen. Ja, deze fjouwerscootjes matten nog om de bopperste tonnen heen. Wiels we die orenscootjes zoals Lucas Bouma en Makkem daarachter, die hebben dat lang hoor. Maar deze treien lezen boord om boord. Daar komt straks de Ilkje in komen. Kan die nog voor problemen zwergen bij deze treienboorden? Ja, die kan vrij hoe start nou. En die loopt op bakboord. Hoe komt het dan mooi Vonger? Liek het dat de jonge Jasper al ervoor kiest om wat uit te vallen. Daan van der Meer kennen verdel. Vonger Talsma die draait. Is hij op tijd? Had hij rond om te draaien? Hij kent de koppen nog net, de konten nog net trok rijden. Ja. Nee, ik de Ilkje 2. Mat van der Lijn al liek het. Mat uitwieken voor Vonger Talsma. En dan op Nij weer een situatie bij de bopperste tonnen. De jonge Jasper gaat veilig iets halve. Achter alles del. Ja. En daar is de umpire alweer. Hij mooi, ik een straf Jan als de oren het zelf net doen, maar dat zal net zo gauw gebeuren.
En hebben ze mij ook dat ik net in dit geval. Dat is toch mooi, of net? Nou, het is Koos hij deeltje 2 hier hinder van Vonger. Hij moest van de lijn afwijken. Dus de vraag dat zij op tijd oer bakboord leiden en hoe vier dat van de ton is. Je kent het daar mooi discussiëren als je het waan. En daar lijkt het al dat er in je voren erin. Dan weet ik net dat het mooi vlaag is. Nee, dat is om het zwit erin te trapen, lijkt het. Oh. En misschien had er ik al gelijk de straf genomen of zei van nou ik draai straks wel een rondje dan mooi dat ik. Maar dat lijkt het net te gebeuren. Wil ze toch de Rutten hier in de studio wat meer trillen? Ja. Dan lijkt het erop dat het al wat harder begint te wijzen nou en dan. Strijd weer op plakje nummer 13. De jonge Jasper verliest een aantal plakken op 14. En zit zijn broersman maar de Ora et Labora is de nummer 15. En meer hebben we op dit stuit niet meer. Want voor de mensen die de letter inschakelen gaan. Het weer consternatie bij de Boppenstatonnen in de eerste route. Maar een onervaring. Skipper van het warp Jestermar, Gerard Adema. Die waard als een raket afsketten. Toch het scootje van Arend wist de boer. De rekkerhelm houdt. En dan ging de skipper. Hij is letterlijk aan boord gebracht. En het ben oervlaggen op een hele pro scootjes. Op het scootje van Gerard Adema. Warp Jestermar op de Waaksdom van Ulbeswagen. Sikke heerschap. Maar de Wilde Wiets had een protest. Marijn Alsthoorn had er 2 vlaggen in hingen. Tony Brundel had er een vlag in hingen. De Uten Thuis had er een vlag in hingen. Florian Zwart is dat. Dus de wedstrijd wordt het misschien een liedje 2 uren. Maar daarna komt er nog een hele nasleep in de protestkamer. Of zonder nog meesten wijze, skippers wijze. Die dansers zeggen, we hebben prachtig mooi schild. We hellen maar uit. Bad Wolles. Het Bad Wolles, en vooral als het dan in de achtereinde is. Maar ja, als het dan weer om degradatie gaat, dan is het ik weer de belangen. Ja. En het is soms hoe groot is de fout? Heb je er echt heel soort les van? Ja, dan moet er gewoon zetten worden. Of is het een iets beetje hinder en maakt het net zo voluit. Dat is nog wel eens een verschil. Lucas Bauma, liek het jere boord om boord te komen, mooi Ulbeswaga. Ulbeswaga loeft. Kan de grote pier op tijd de loet eruit krijgen. Maar hij kan er ook gewoon verdelen. En nou jaren wij 2 skotten en ik neem aan dat de finish erin komt te lezen. En dat krijg ik bevestigd straks bij de Boppenboei de finish. En Lucas Bauma beziekt het nog 1 keer dan met de stuurbotonnen te pakken. Om nog 1 keer een onval op Ulbeswagen te doen. Maar de afstand tussen de skippen binnen wat groter worden hier. Ik maak hem had de ontsluiting een beetje verlen. En dan hebben we de nummers 1 of 2, 3 en 4. Voorop leidt Gerard Adema. Die is al uit beeld. Sikke heerschap leidt op een 5e plakje. Had nou even vang je niet aan lest. Nog 1 kruisrak en dan weten we voor eerst hoe de scootjes in welke volgorde ze over de streek komen.
Uit en thuis, maak het eerste slag. Naar Jesterzee. Wils de meeste scootjes toch. Eerste orenslag er maar op kiezen. Nou, en even wat rustig aan in deze justerbaarlijke wedstrijd. Is ik wel even noffelijk. Maar er zit persoonlijk wel wat in. Ik neem net aan dat het dorp Jestermar de winst nog sloepelt. Maar daarachter, met Ulbes Wagen en Lucas Bauma en Klaas Couperus, en Makkem, is er persoonlijk nog wel wat mogelijk. Kan het een spannende finish worden. Ja, en vaak willen de scootjes graag zo gauw mogelijk naar de lemmer, jongens. Om daar een plakje te zieken in alle drokte. Maar dat zul voor een, nou, haast de helft van de vloot, kijk we ze nog even door hier. Want het ruimprotesten. Ulbes Wagen nog op het tweede plak. Maar meestal is het een skipper, maar een bemanningslid wat naar de protestkamer hier of net. Ja, je hoeft de skipper net zelfs te wezen. Maar ik een bemanningslid wezen die Dat patrolleerd had. precies. Ach, dan kan de vloot wel naar de lemmer. Ja, de skipper zal wel gaan, dat is. Maar Wat ik altijd. er komt een aardig stukje achterbij. Ze moet ik al hier even de mest strieken. Hè. Ze moet onder de Ja. bregen hier in de sneldik terug. En die bregen gaat net riepen. Ulbes Wagen, prachtige beelden. Jip mooi het gangboord door het zoeken maar heen. Kan hij zijn belagers nog afslaan? En dat is Lucas Bauma. Die daar komt. Moeilijk te zien uit deze beelden. Het lijkt het voor eerst dat de wagens er nog mooi verdeeld kan. Ja, ja. Hij had ik voorrang, hij loopt op bakboord. Maar hoe groot is het gat erachter? Dat is wichtig. Ik denk zo dat het Gatje Grutter wordt Dan is. lijkt het wel dat dit wel de finishvolgorde Ja. wordt, Jair. Dat is een behoorlijk gat worden. Had Mak hem ervan profiteren kan, want die zit er ik nog wel bij. De uit en thuis. Het avontuur opzocht, dacht ik. Hier de nummer 1. Gele Tadema, Jestermar. Mooi, de rode vlaag in het wand. Dit is een specifieke bruine kleur, dat schip. Beetje koffiebruin daar terug ken je hem maar altijd wat makkelijker uit. En wij ik benijd naar hun bleedskip bij het eerste plakje. En hun verhaal Dat zal erbij. wel wat ingehouden wezen. Maar het is aan alle kanten duidelijk dat Gele Tadema maar het dorp Jestermar maar een hele mooie serie aan de gang is. 5, 6, 5, juster 2. En nu zal er naast een jochtheid worden. Maar mooi in achterholen van het wordt nog lang wacht zien voordat de uitslag definitief wordt. Het goeie ijs is dat hem niks markeert. Want dat zie ik Ja. even heel gevaarlijk. En dan hebben we het over de ervaring voor de meesten die letter inschakelen binnen haar. Die hij hier mooi
Hij kwam net in de kniepen. Hè. Hij was Nee. lanceren. Hij Ja. kwam mooi als een Ja, je schoonspringen is dat een Olympische want sport. Hè, je van de kent- doekplanken. Maar Ja, ja. Er waren geen cijfer voor jou. we hadden geen cijfer voor jong. Maar het was spectaculair. Lucas Bouma. Shit. Krijgt ik al een dikke vlaag erin. Met de grut scoort ik al een beetje losser. Ha. En kennen zij al de finishlijn onrennen? Of moet er nog een slagje maken worden? Nee, zij kennen de finishlijn onrennen. Daar boppelait de dreig 1. Het finishskip. Hoe bleed deze aansten nooit het schot op het dorp Jestermar? Ze binnen net jij de eerste worden. De bloedvlag bloedhingen. Dus één protest, ja, ze lokweenskilkoor. Ze ben bleed. Ze zijn wel blij, ja. Maar hoe lang kan ze blij wezen? Nou, dat is onze jury natuurlijk. Ja. Net on us. Ulbeswaga, die liep het hier naar een mooi tweede plakje te zielen. Wat een verschil met Juster, hè? Het water 15e. Ja. Waterlijste. Ik een rondje draaien weer. Ja. Maar hij had de vlaggen in het wand nog. Ulbeswaga. En we gaan naar het dorp Jestermar. want Ik daar zit is inderdaad ja. op het achterdek bij Geerle Tadema. Geerle, Lokweeske, hoe is het mij die? Ik denk dat dat de wichtigste vraag is. Ja, best. Best, dat is het? Ja, nee, gewoon best. Ja, we willen wel even een klapperke, hè. Daar even zwemmen in het water, maar verder gaat het best. Ja, ik zoek kijk, ja, de kreeg een behoorlijke tik van het helmhout, liek het wel. Maar ja, geen hinder van. Ja, wel wat, maar ja, nou, dat is wat het is. Maar het is een mooie wedstrijd, dat vergoeden te protten natuurlijk. Dus daar ben je heel wies mee. Dat is toch wel heel cool onder het wie een klap, Geerle. Nou, het water weer koud. Dat ik nog. Ja, dat is zeker een klap en dat verneem ik ook wel. Maar ja, dan heb je geen cylinder, dan moet je de kap erbij. Het waait stevig, heel vlagerig. Maar ja, we hebben perfect uittrend, jongen. Dus nou, dat rent het mooi, hè. Ja, dat wist. Eerst je weer zitten. Is dat zo makkelijk omschakelen dan? Nou, we willen even wennen. We hebben gelukkig een eind in zijn rak. Dus mijn broer neemt het door, dus dat is echt prima. Maar dat vind ik het voluit water stuurt. Dus dat gaat prima. Dus dan kunnen we de tijd even nemen. We hebben gewoon een goede ploeg. Een mandje extra mee hoor. Dus ja, dan gaat het prima. Even het zwemvest heb ik wat last van. Dus dat is weer wat beklemmend gevoel. Maar verder en een ribbenbad. Maar ja. Ik zoek echt zitten, want ja, wij hadden net van heel dichtbij zien op de beelden wie te zien dat de ribben een behoorlijke tik hier en daar had dus ook wat last van. Ja, daar heb ik al wat last van, ja. Juist toen winnen we je rek. Toen zeiden ze, ja, we zien mooi constant, het gaat aardig. Ja, dit is dan wel denk ik de kroon op zo'n weekend nota. Ja, zeker. Ja. Maar het was gewoon een hectische wedstrijd. Zeker helemaal door die wien. Hoe trainen we hem? Dus heel kwart voor de start hebben we nog wat bijgesteld. Nou, dat hebben we gewoon heel goed in. Maar dan zit gewoon heel heeg in die adrenaline, de hele wedstrijd. Dus daar moest even van bekomen wat die wedstrijd van dien is. Maar ja, dit is wel de kers op de taart nota. Ja, het week, ja, al met al wel een krankzinnige wedstrijd. Maar alles wat er badde inderdaad bij die Bob en Wiese tonnen. Ja, nou, dan had ik net film voor mij gekregen, maar ik ga even onder water west. Maar ja, wij hier nog stevige ervaring. Volgens mij weet maar Arend Wissen. Nou, volgens mij weet ik wel zeker. Ja, die had dan eigenlijk de wedstrijd verleden. Die zei, ja, het is een sportieve wedstrijd. Dit hier nooit baren met een flaten van mij. Ik ga hier niks met de ziekje. Ik het excuus maken onder dus bij deze. Ja, nou ja, ik weet wat sporten is. Dus ja, en dan maak je de keuzes en soms gaat het goed. Meestal gaat het goed. Arend maakt meestal goede keuzes. Dit weer net zijn klokkerste keuze als scootjeskipper, maar ja, die gaan we ook wel eens maken. Dus dat is geen enkel probleem. Nee, en nou wordt het wel heel serieus. Hè? Maar nog 12 wedstrijden te gaan Steen Bob in het klassement. Ja, maar niet een goede ziel, hè? Ja, want je hebt nog een all-look te goede, zeg maar. Dat bedoel ik. Ja. Begint die spanning, begint het al wat te borrelen? Nee, wat steeds minder. Dus ik maar wel een beetje die wedstrijdspanning horen. Nee, gek niet. Nee, ja, natuurlijk. We zijn er fanatiek mee bezig en die wedstrijdspanning is gewoon lekker.
Dus ja, hier train je voor, hier doe je het voor. Er binnen wedstrijden wij voor zielen. En net of je hem dan wint of net, maar ja, zo wil je erbij staan. Morgen keer het weer om knikkers. Dat wil je. Ja, nog even die protestvlagen die daar bij je moeder finish kwamen van wij die. Het is in Arnhes. Ja. Hoe zoest is het daar omschreeuwen? Oh, dat is die klassieke vraag toch, van journalisten. Nou, Stel ik hem weg vanzelf. Ja, hoe zoest is het daar omschreeuwen? Ja, net bijzonder. Ik zit nog in die wedstrijd, wat ging al goed. Dus ja, deze dag, dan weet ik geen idee. Hij wil door boord slaan, hij wint. Maar Gele Tarema vindt deze dag net bijzonder. Het Dwarp Jestema komt als eerste hoe de finish. En ja, Geld hast toch intussen een idee hoe dat erachter te lonen kwam is? Nou, daar jouw geld geen antwoord op, dat doen wij, Elke. Want de eerste zien, de eerste jochen, die kennen we nog ongeveer wel zeggen, hè? Ja, ja. Eerst er maar in, dat weer bekend. De skipperham krijgt je het, Gele Tarema. Ulbeswagen met de Waagsdom op het tweede plak. Op het derde plak Lucas Bouwman met de Grote Pier. Klaas Peres van Makken met de 6 gebroeders wordt vierde. Vijfde plak Sikke Heerschop met de Wilde Witse. Dan kregen we over de streek op zesde plak de Emanuel en Marijn Alsthoorn. Dan Jaap Hofstee, Joert Gansbetteros de dagen hiervoor. Maar het zondeplak, het Zwarte Wief dus. De Tony Brundel, Marlietse Lies op plakje 8. En de Utentus met Florian Swart, die is de nummer 9. En ben er al meer? Nee, die ben dan net door de streek en ik koe het wier van afstand, maar bij Tony Brundel de vlagen net meer ontdekken. Misschien is die er uithellen, maar De westenwind. van die Daan van der Meer. komt dan op plakje 9. Nee, het zie je. Zie je? Utentus weer ervoor, ja. En Oh ja, dan Utentus. dan Vonger Talsma. En dan wachten we nog even. En dan gaan we haast al je binnen de Eelkje te waar. Maar Jeroen de Vos. Ziet ze Broersma. Op nummer 13. En dan hebben we nog 2. Hè? Dat is de jonge Jasper van vrouwtje Oorzinga. En hier zien we de strijdber van Sibo Siesling. Ja, Maar waar is ik met vrouwtje een Oorzinga? gelukkige dag. Daar is Ja. de jonge Jasper helemaal achterom. En hier stond hij net in de poel. Ja. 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 Ik wil er maar even in brouwen. Ik kan me weer net voor. Ja, die had veilig om alles in de zielt. En dan wordt het een mindere wedstrijd. Maar ik Zo dus die valske start van Justin nog zou het onkomen wijzen dat het mooi speelt. Zo zou me kennen. Maar de jonge Jasper is de nummer 15, want Arend Wisse de Boer, je had het verhaal vanmiddag al een peken mooi kregen. De onvaring bij de Boppense tonnen in het eerste rak. En dat die Arend Wisse besluiten om het wedstrijdwetter te verlitten, want hij hier de fout maakte dat Jogurta. Maar ja, wat nou het geval is, dat er nogal wat protesten binnen. Elke Saai kreeg al, Tony Brundel, het liep erop dat er het rode vlagje eruit hellen had. Maar bij de meeste oren scootjes is het hingebleun, had het over de finish gebracht. En dat betekent dat er werk aan de winkel is voor de protestcommissie. En dat kan wel eens invloed hebben. Nee, dat kan wel eens. Dat had invloed op het klassement. En dus zal dat klassement opmaken worden nadat de behandeling in West gaat. En dat is zo wel je uit lezen. Letter van de middag op omroepfriesland.nl en in de app. Dus verslagjouwer Ander Faber is naar een oorscootsie gegaan. Naar Jaap Hofstee van het Zwarte Wief. En daar wachten we nou even op die bijdrage. Wel even op een kijp letten, hè? Dat met een beetje horen. Jaap Hofstee, je komt als zonde hoe de finish. Je beste resultaat is uit de hollen van deze week. Hoe stie je hem ervoor? Want het hoort al hier net hoe. Nee, dat weer wel spannend even. Dus we blij dat we nou weer wat puntjes de goede kant op hebben. Dus Ja. we willen even een spannende wedstrijd hebben.
Ja, je pakt in dat laatste cruiseraak nog wel aardig wat. Want op een gegeven moment in het beginlijn je hem op 12. Zonde worden, is dat dan ja, het maximaal helbere eerst voor jou? Ja, dat wie het nou hoor, hè. Dat kooi van het oors. Dus, maar dat wie wel hartstikke mooi, ja. Moet wel even opletten trouwens, want ja. Mag is die al een beetje zwaar? Want ja, wat ik zei, het liep het nog net zo best alleen maar Jim, deze week. Het rint net. Nee, maar we zitten al wel dichtbij elkaar. Dus nou, we hebben juist echt een paar uur aan het trainen geweest naar de wedstrijd. En dan hebben we wat dingetjes verloren, vooral veel lichter waren. We hadden misschien wat te vlak opgehangen. Nou, het waren was sowieso wel redelijk. Joert, ik wil er pakt wel aardig op, ik kan wel aardig rustig zielen. En wat dat betreft moet het wel goed komen. Mag is die nog je zwaar? Nou ja, niet zwaar, niet zwaar. We willen graag wat omheugen. Dan is het veiliger nou. Zo simpel is het wel. Maar ja, dus, maar ik heb van alles wat gebeuren. Dus wel één of twee hele goede wedstrijden, dan is het klaar nou. Maar ja. Ja, het voordeel dat je hem in het begin wat meer in de Efterijn wie wil dat je hem, ja, die chaos die er weer bij de Boppen wie ze tonnen wat voorkomen kon, hoe had je hem dat meekregen? Ja, we zitten er wel helemaal tussen. Dus dat is wel jammer op zich. Daarom heb ik nog, maar we zitten er volop beter bij eerst. Maar we kwamen achter een paar skip en toen konden we eigenlijk net die ton aanzielen. Dus toen konden ze zo even voorbij. Maar we lijnen eigenlijk volop beter. Dus we konden die kant uit. Ja, oké. Maar dan hebben we ze gewoon gekeken. Nee, maar dat is wel spannend daar. En we moesten nog een keer kijken hoe staag om ertussen te trotten kennen. Dus op zich was het wel geluk. Ja. Ja, wat voor wedstrijd wie het voor Jim? Nou, best wel een zwiere wedstrijd. Maar dat is wel een mooie winstje eigenlijk weer eens een keer. En het stond een beetje constanter. Hè. We hebben een paar keer een enorme vlagerige win gehad. Sleer en ik. En dan winnen wij echt hele ongelukkige dingen hebben we er gewoon. Dus we zijn helemaal achterin eindigen. Dus dit is eigenlijk een keer een beetje normaal op zielen kennen. Dus hij weet juist ik wel, maar toen maakte ik mezelf wat fouten. Dus ja. Ja, nou weet ik net of het weer is, maar jij dat je een virus onder de bemanning had? Ja, we hebben een zieken gewoon. Dus dus dat is wel heel jammer. En daar heb ik een orenvakkenist er nog bij. Want die is ook ziek, een huisrekening, een lichte longontsteking. Nou, dat is ook wel jammer. We zijn een paar keer wat aan de schieterij en de spuierij gewoon een paar oren. Dus, maar we zijn al aardig fit. Alleen die jongen dan net. Dus, Dus de wet van Murphy's is maar, daar zit alles in. Averij, zieken, een paar foute slagjes, waardoor je extra punten krijgt voor het gemiddelde. Dat even net lekker in. Nee, precies. Dat is soms wel eens, denk ik. Maar dus, het 10 of 11 uur lang is altijd supergong. Hè. We helpen naast alles won wat er in valt. Behalve de grote A dan. En, maar ja, dan hou ik wel een keer op nou. Dus je hebt wel eens pech. Is handhaving nou het grootste doel? Ja, en wel ergens in de middenmoot, daar gingen we gewoon voor. En handhaving natuurlijk ook, dat is wel het grootste doel natuurlijk. Dus daar gingen we hele oorjongen toen het begon. Dan wilden we graag richting het kampioenschap zien, maar dat zit er gewoon net meer in. Dus, nog 2 dagen te gaan. Nog 2 dagen en hopen dat we wat mooi waren. Dank u wel, Jaap. Ja. Hartstikke mooi. Oké. Jim, ik bedankt. Dat zou dus Jaap Hofstee, Joet de nummer 7. Hij is de skipper van het Zwarte Wie van de 10. Nou, dit weer de tweede dag op Ichtenbregen op de Tjoekenmar. Maar de winst voor Gerald Adema van het dorp Jestermar. Tweede plak Ulbeswaga, derde plak Lucas Bauma. Bij jou ook geen klassement omdat er een hele protesten binnen. Want Joet weet het eens het verhaal van hoe kom je om die boppers te tonnen heen. Het ging mal, het ging soms heel briek, het ging spectaculair. Maar gelukkig alle mensen zondag, ik Gerald Adema, die het bij het helm houdt. Wij sluinwaard, lanceerwaard, in het wetter kwam, dags weer opstapte. Nou ja, het verhaal is nou aan de protestcommissie. En dan wordt er echt een klassement op maken. De eindstand hebben we hem schrik al meld, want die klopte. En dat betekent dat wij de zaak hier afsluiten. Morgen op de Lemmer in de Lemsterbaai. De voorlaatste wedstrijd van het kampioenschap 2018 van de IFK's. Ik en van Elke Dijkstra zitten wij graag ontmoeten.